Tafeltennisvereniging Red Stars en judovereniging Venray hield gistermiddag voor het eerst een open dag in een nieuwe accommodatie. De mogelijkheid voor geïnteresseerden om eens een kijkje te nemen op de nieuwe plek. Eind 2013 zijn beide verenigingen vanaf hun oude locatie verhuisd naar de nieuwe sporthal aan de Zuidsingel. Tafeltennisvereniging Red Stars is op de benedenverdieping gehuisvest. In vergelijking met hun verouderde hal in Brukske is de nieuwe locatie een grote vooruitgang met veel voordelen. De maten zijn gewoon internationaal. We kunnen hier alles regelen als het moet. Van breedte sport tot topsport. Het is hier allemaal mogelijk. Dat hebben we vooraf heel goed bekeken en heel goed gedaan. We hebben een hartstikke mooie kantine. Voor de mensen die gezellig een kopje koffie of een pilsje willen drinken. Dat zijn allemaal, en het is allemaal nieuw. En dat geeft een fantastisch gevoel. Red Stars is nog niet heel lang geleden verhuisd. Toch is het positieve effect op het ledenaantal al merkbaar. We zitten nu rond de 160 leden. En de laatste 2 weken hebben zich al een stuk of 5 mensen alweer aangemeld. Dus zo snel gaat het. En we willen eigenlijk naar die 200 leden. Daar gaan we heel vlot mee aan de gang. En de mogelijkheid is, je kunt hier 7 dagen in de week, 12 uur per dag kun je hier tafeltennissen. Die mogelijkheid die hebben we hier gewoon. En, ik denk dat de menige tafeltennisclub de vingers wel aflikken als ze zoiets horen en zoiets zien. Voor de huidige leden is de nieuwe sporthal een verademing. Zij zijn dan ook allemaal zeer positief over de tafeltennishal. Ja, ik vind het wel mooi geworden. Het is best wel groot en ik vind het wel mooier. En het is bijna net zo ver, dus ik vind het wel prima hier. Wat vind jij ervan? Ja, ik vind het ook wel mooi. Het is groot. De kantine is ook wel groot. De zaal is groot. Mooie vloer, rood. Want in de vorige hal hadden we een blauwe vloer. Broer en zus Willem en Emma zijn beide al langere tijd lid van de Venrayse tafeltennisvereniging. En zij doen het allebei erg goed. Tafeltennis ook bij Nederland. En ben ik ook naar het buitenland gegaan. En in april mag ik naar Oostenrijk. Van wie hebben jullie dat? Eigenlijk gewoon doorzetten en trainen. Maar onze moeder heeft ook nog tafeltennis. Dus daarom zijn we eigenlijk begonnen. Doen jullie ook wel eens tegen elkaar een potje? Ja, wel voor de lol, maar niet voor de... Wie wint er dan? Willem. Op de bovenverdieping van de sporthal heeft judovereniging Venray haar intrek genomen. De vereniging moest veel geduld hebben om de verouderde behuizing op het Sint-Anna-terrein in te ruilen voor de gloednieuwe accommodatie. Trainer Adrie van Stokkum is dan ook erg tevreden met de nieuwe plek. Nou, na een maand of 3 dat we hier nu judo, want we waren een van de eerste die het pand uit betrokken. Ja, bevalt ons heel erg goed. Ja, het is allemaal heel mooi. Het is open en ja, goed zichtbaar voor heel Venray. Als ze hier over de Zuidsingel rijden, ja, kunnen ze ons al in de judozaal zien judoën. Ja, dus bevalt heel erg goed. En we merken het ook al aan het ledenaantal, wat toch al een sprong omhoog aan het maken is de laatste weken. En het vergroten van het ledenaantal is dan ook een doelstelling van het aankomend jaar. De club wil graag weer richting het ledenaantal dat het vroeger heeft gehad. We waren een hele grote club met 300, 400 leden. Dat was in een periode dat de concurrentie van andere sporten ook minder was voor de jonge kinderen. Ja, dus niet meer helemaal vergelijkbaar. Maar we zijn ook in de laatste jaren wel wat ingeteerd wat betreft ledenaantal. Ja, doordat we heel afgelegen in een gedeelte van Venray zaten. En ja, dit is een mooie accommodatie om het ledental weer naar een acceptabel aantal. En dan denk ik toch aan een 200, 250 op te gaan schroeven. Tijdens de open dag gaven de leden van judovereniging Venray demonstraties voor geïnteresseerden. Zij vinden het een stuk fijner om in de nieuwe hal te judoën. Het is wel kleiner, maar veel leuker. En wat vind jij ervan? Ja, het is wel hier kleiner, maar veel leuker, want het is ook hier moderner. Want bij het vorige gebouw lekte het dak ook. En dus ja, het was niet echt een fijne locatie. En ga je dan nou ook een beetje beter judoën? Ja, dat denk ik wel. Wat is er zo leuk aan judoën? Nou, het is zeg maar agressie, dat je dan zeg maar, daar reageer je het op af. En spelletjes, soms trekspelletjes of
houtgrepen of judoworpen. Dat lijkt me ook heel leuk en dat vind ik juist het leukst aan judo. De judovereniging is nog bezig met het inrichten en aankleden van de accommodatie naar eigen smaak. In het voorjaar zal er een reunie plaatsvinden waarbij nog een keer de opening van de sporthal wordt gevierd. Inmiddels is het bekend. Sinds 1 januari 2014 mag je alcohol kopen als je 18 jaar of ouder bent. De verkoop van alcohol aan personen onder de 18 jaar is verboden. In de media is er al het nodige over te doen geweest. De eerste lokpubers zijn al ingezet om te onderzoeken of horecagelegenheden de nieuwe regels naleven. Maar ook de supermarkten moeten natuurlijk de regelgeving handhaven. En dat gebeurt voornamelijk aan de kassa. Ja, bij cashiers ligt natuurlijk de druk het grootst, want hun moeten uiteindelijk die controle doen. Ze hebben daar wat hulpmiddelen, zo gauw ze alcohol verkopen. Dus er wordt een product gescand, krijgen ze al een schermpje op de kassa, zodat ze weten dat ze moeten controleren. En dan moeten ze naar het legitimatiebewijs vragen. En dan moeten ze inderdaad 18 zijn om het uiteindelijk mee te mogen nemen. Voor de cashiers is het soms moeilijk, omdat zij vaak leeftijdsgenoten moeten vragen naar hun idee. Maar daarnaast mogen zij ook geen alcohol meegeven aan iemand die ouder is dan 18, die met een persoon die jonger is dan 18 aan de kassa staat. En waarvan het aannemelijk is dat hij of zij gebruik zal maken van deze alcohol. Zo mag een volwassene geen kratje bier of fles wijn kopen zodra zoon of dochter meegaat. Een lastige regel voor de cashiers. Omdat het nou allemaal weer wat nieuwer is en wat aangescherpt wordt, moeten we natuurlijk daar heel erg op letten dat we daar geen conflicten in de winkel krijgen. Dus we hopen zo snel mogelijk, ook mede door deze publiciteit geholpen te worden, dat het dadelijk een gewoonte is en dat de mensen zich ervan bewust zijn als ze hun zoon of dochter meenemen die nog onder de 18 is, dat ze dan ook geen alcohol mogen kopen. Betekent het dan dat zoon of dochter gewoon even buiten de supermarkt moet gaan staan? Of? Dat is het makkelijkste, dat hij gewoon even in de auto blijft zitten. Maar op het moment van afrekenen en eigenlijk al tijdens het winkelen is het eigenlijk niet wenselijk dat hij erbij is. Want dat levert het probleem op van het niet meegeven. Afgelopen week nog kreeg een moeder in Deventer geen bier mee bij de supermarkt omdat zij met haar zoon van 16 aan de kassa stond. In principe geldt dit dus in iedere supermarkt. Een regel die voor de klanten moeilijk te begrijpen is. Ja, nou, ik heb het gelezen in de krant inderdaad en ik vind het wel heel bijzonder, moet ik zeggen. Ik denk als ik erbij ben en niemand kan aan mijn hoofd zien of dat ik dat voor eigen gebruik heb of wat dan ook. Dus ja, dat vind ik vreemd, dat ik het dan met mijn kind ook niet mag kopen. Nou, dat vind ik een beetje belachelijk. De ouderen, zeg maar, die dan de alcohol koopt, die zal, ja, ik denk toch wel voor zichzelf zijn. En niet voor de kinderen die erbij zijn. Nou, het heeft gewoon twee kanten. Aan de ene kant denken van ja, er moet een volwassen bij zijn om het te kunnen kopen. Aan de andere kant is van ja, als je thuis de gelegenheid geeft om gaan te drinken, ja, dan geef je al de eerste aanzet van drink je thuis maar in en dan ga je dan maar ook eens anders drinken. Dus het is gewoon heel tweezijdig. En heeft u zelf kinderen? We hebben zelf kinderen, ja. In welke leeftijd? 14 en 16. Neemt u deze dan dus ook niet meer mee naar de supermarkt als u zelf een kratje bier wil halen? Nou, ik drink zelf sowieso niks. En mijn vrouw drinkt ook bijna niks, dus gewoon heel af en toe met verjaardagen. Maar ik denk als inderdaad iets aan dat je daar gewoon toch wel rekening mee houdt. Zo, ja, dus krijg je daar bij de kassa, sta je toch zo te kijken zo van je krijgt het niet mee. En dan sta je zo na te kijken zo van ja, dat schiet natuurlijk niet echt op. De bedoeling is dat u, mocht uw kleinzoon straks 16 zijn, dat u die thuis laat als u boodschappen gaat doen. Wat doen we dan? De boetes die supermarkten kunnen krijgen zijn fix. Het begint met een geldboete van €1360, maar na 2 geldboetes kan de gemeente de vergunning aan de supermarkt om alcohol te verkopen schorsen. Om beter te kunnen garanderen dat er geen alcohol wordt verkocht aan personen onder de 18, hebben de supermarkten gezamenlijk afgesproken om klanten onder de 25 naar een legitimatiebewijs te vragen. En daarbij kan een vrijwillige medewerking van de klant het vergemakkelijken voor de cashier. Nou, het zou ons heel erg helpen, zo gauw het eigenlijk een gewoonte is, dat de personen van 18 jaar al meteen het legitimatiebewijs spontaan aan de cashier geven. Dan helpt het haar of hem in ieder geval om die vraag te hoeven te stellen. En uiteindelijk ook de ouders daar begripvol mee omgaan, dat ze weten wat de regels zijn en daar ook hun gedrag op aanpassen. De
De controle op handhaving van de regels wordt door de gemeente gedaan. De gemeente Venray heeft aangegeven niet van plan te zijn om voorlopig hard op te treden bij overtredingen van minderjarige drinkers. Venray krijgt voor het eerst een pop-up restaurant. Op dit moment wordt de laatste hand gelegd aan de inrichting voordat het restaurant open gaat. Horecabedrijf Niens uit Maasbree opent tijdelijk een eetgelegenheid in Venray. Niens is een familierestaurant dat al 130 jaar bestaat en sinds 3 jaar door de 4e generatie is overgenomen. En daarmee zijn ook nieuwe ideeën ontstaan. Het is een traditioneel horecabedrijf waarin we nu ook innovatief dingen aan het uitzetten zijn, waaronder dit pop-up restaurant. Ja, en hoe kom je dan zo in Venray terecht? Nou, de doelgroep is breed te noemen. We hebben van allerlei facetten waardoor veel doelgroepen aanspreken. We merken Venray is bereid om ook naar Maasbree te komen. En dat kan dan door een traditionele advertentie te plaatsen, maar ook door een pop-up neer te zetten, zodat de gast het dan kan proeven. Maar voor een tijdelijk restaurant was natuurlijk ook een locatie nodig. Niens heeft gekozen voor het winkelpand dat te huur staat aan de Raadhuisstraat. Dus we zochten een horecapand, niet te ver weg van het centrum. Nou, dat hebben we hier gevonden. Dus op loopafstand van het centrum, het heeft een eigen parkeerplaats. Je hebt een lege ruimte. Dan moet je gaan zoeken hoe gaan we dat inrichten. Nou, we hebben zelf het een en ander waar we dat mee kunnen doen. Verder werken we met partners die dat voor ons aanvullen. Zowel het interieur wordt er een partner verzorgd, de bar, de aankleding, schilderijen, licht, noem maar op. Het tijdelijke restaurant zal geopend zijn vanaf woensdag 22 januari tot en met 2 februari. Een korte periode van 12 dagen waar bewust voor gekozen is. Dat is natuurlijk maar een hele korte duur. Het is een publiciteitsstunt enerzijds. En anderzijds ben je verplicht met een horecavergunning te hebben om een restaurant te openen. Als je dat 12 dagen doet, ben je vergunningsvrij. Er is een artikel in de Drank- en Horecawet die voorschrijft dat je 12 dagen alcohol mag schenken zonder vergunning. In de pop-up versie van Niens wordt een menu geserveerd dat vergelijkbaar is met het restaurant van Maasbree. De tijdelijke eetgelegenheid gaat aanstaande woensdag open. Er komt een tweede initiatief voor een wijkteam in de gemeente Venray. Vanaf 2011 is er al een wijkteam actief in de Week Landweert. Na het succes van het wijkteam in Landweert is het initiatief voor een wijkteam in het centrum van Venray ontstaan. Peter Gommans, buitengewoon opsporingsambtenaar van het wijkteam in Landweer, zal vanaf heden ook actief zijn in het wijkteam Centrum en Centrum West. We zijn afgelopen 2,5 jaar bezig geweest in Landweert met een wijkteam. Dat is aardig op rolletjes op dit moment. En er waren al ooit in het verleden plannen om het uit te breiden over de hele gemeente. Dat kan natuurlijk niet in één gelijkertijd. Dus vandaar dat we een nieuwe wijk gekozen hebben. Daar hebben we goed over gepraat onder elkaar. En we hebben gekozen voor Centrum West, omdat daar ook veel problemen voorhanden zijn, denk ik. Die we waarschijnlijk samen met de bewoners aardig op kunnen pakken, denk ik. En over welke problemen hebben we het dan? Dan gaat het over eigenlijk alle problemen die er eigenlijk op dat moment heersen bij de bewoners. Echt een bewoner die iets ervaart, kan bij ons terecht. Dat zal aangepakt worden op een of andere manier. Als het maar is, samen met de bewoners zelf. We gaan niet alleen iets aanpakken, dat doen we niet. Een bewoner komt met een probleem op de proppen. We gooien dat in de groep. De bewoner zoekt medestanders voor zijn eigen probleem, want één probleem is natuurlijk geen probleem. En dan gaan we samen met die bewoner oplossingen daarvoor zoeken van onderuit, dus van de bewoners uit naar boven toe, wordt het probleem hopelijk opgelost. Het wijkteam bestaat uit verschillende partners die samenwerken. Dat begint met de gemeente, Synthese zit erbij, Wonen Limburg zit erbij, politie zit erbij. En sinds kort hebben we ook een afdeling van de zorg erbij, een soort wijkverpleegkundige die als contactpersoon gaat optreden namens de diverse zorgpartners die zich daarbij hebben aangesloten. Dus van alles wat, maar het belangrijkste is de bewoners natuurlijk zelf van de wijk. De bewoners van het centrum van Venray zijn blij met de komst van het wijkteam. Ik vind het eindelijk eigenlijk, omdat een wijkteam is hele belangrijk. Omdat we de inwoners van de wijk zijn, sommigen wel actief zijn en sommigen minder actief. Misschien van een deellijn van in de wijkteam, zeg maar, misschien iets meer actief worden. Waar zou het wijkteam volgens u aandacht aan moeten besteden?
aan betaald parkeren. Want sinds betaald parkeren is, hebben wij geen leefzame buurt meer. De hele week staat de straat eigenlijk leeg. En daarna, als er geen betaald parkeren is, dan begint de wijk pas te leven. Dus we missen echt contacten van de mensen die eerst parkeerden. Denkt u dat dat ook voor de winkeliers gunstiger zou zijn? Ik denk het zeker, want het is zo een leeglopen met al dat internetten. De gemeente wil er wel aan verdienen, maar volgens mij maken ze alles kapot. En de parkeerwachters, met alle respect, je ziet ze heel af en toe echt actief. Ja, nu u mij dat vraagt, ik heb er wel veel over nagedacht, omdat je steeds ook al die geluiden hoort. En dan denk ik bij mezelf, ik heb er de neiging om iets van te zeggen. Maar van de andere kant, dan denk ik, dan ga ik mijn normen weer op andere mensen leggen. Dus ik wil eigenlijk mensen, vooral ook jonge mensen, ik ben ook jong geweest, wil je niet gaan beperken. Omdat het uitgaan en met carnaval en met de kermis erg veel lawaai is. Maar ik vind het lawaai wel zo hard als je bijvoorbeeld door het dorp loopt en je wil mensen ontmoeten. Een fatsoenlijk gesprek kun je niet meer voeren. Terwijl het eigenlijk wel de bedoeling voor is. En ik vind eigenlijk met die tegenwoordige apparatuur, die installaties, die heeft veel meer capaciteit dan vroeger. Dus ik vind het ook zoveel geluid, zoveel overlast, dat het gewoon niet meer leuk is. Het wijkteam heeft in ieder geval al wat successen geboekt. Gelukkig hebben we drugsproblemen gehad van het centrum. Nu zijn er minder geworden, gelukkig. En de gemeente is iets meer aandacht besteed. En Venrayse politie ook. Nou, ik ben blij dat als inwoners in het centrum, die problemen zijn minder geworden. Bewoners van het centrum en Centrum West kunnen hun ideeën doorgeven bij het wijkteam. We zijn bereikbaar via onze site wijkteamvenray.nl. Daar kunnen ze alle informatie vinden. We hebben een e-mailadres daarvoor. Kunnen ze ook op de site vinden. Ze kunnen een e-mailtje sturen. We zitten geregeld, of 1 keer in de maand in het begin, omdat we gestart zijn met de wijk, zitten we op bepaalde plekken in het centrum en op Centrum West met onze zogenaamde koffiekar momenten. Op dat moment gaan we 1 keer in de maand op een plek staan in de wijk. En van tevoren wordt bekendbaar gemaakt dat we daar staan. En kunnen alle bewoners naar dat plek toe komen met hun problemen die ze op tafel gooien. En dan gaan we die noteren en die gaan we behandelen in een soort bewonersbijeenkomst die 2 à 3 maanden later zal gehouden worden. En daar wordt echt de 3 belangrijkste punten gekozen van de bewoners. En die worden dan met prioriteit behandeld, samen met het wijkteam en de bewoners zelf. Het wijkteam hoopt dat het initiatief voor het centrum net zo succesvol wordt als dat in Landweert.